Dan zijn we even in deze brouwen. Ja, nee, prima. Dat water hier mooi. Nou, dat zit er ook weer. Ja hoor. Ja. Ja, er heel aardig rond in komt, dus dat ik het. De vuurwerkgigant in Frencher is de grootste verkeerper van vuurwerk in Friesland. 4 bunkers met haast 50.000 kilo knallers, potten en pilken die tussen dagen de winkel uitvlingeren. Ja, hetzelfde. Bedankt. Mooi. Vuurwerk is toch ja, nog even die men vol de zin in verzetten. Dan elke band, elke man, daar zit wel in van vroeger van vuur, iedereen de gek wel op. Dat vuurwerk jet bij ons nee. Voor brouwer en andere vuurwerkverkeerders gelden strenge regels dat je het op controleerd wordt. De provincie zet er bovenop. De wijze waarop het vuurwerk is opgeslagen, dat het net een heeg stapelen is, dat het net het in de morgen onstiet. Alles om een attertje misgeet en er komt brouwen dat de sprinklers in werk goed dwang in. Want de sprinklerinstallatie is natuurlijk het ding wat eerder verzwaart dat in deze bunkers het vuurwerk veilig leidt. In Ljouwt stiert een van de grootste vuurwerkimporteurs van Nederland. Bij Schuurmans kan 2400 ton opslaan worden in 50 bunkers. Die binnen al haast alle jaar leeg. Er is dit hier 15% meer verkocht aan winkels als verliezen hier. Net alleen de opslag, maar ook de administratie wordt inspecteerd. Ze worden alle controles bijhouden aan de apparatuur. Want dit is namelijk het kloppende hart. Deze 2 pompen moeten er verzorgen bij een grote calamiteit. Dat Lauwert geen grote rampen krijgt. Deze blusinstallatie had €1 miljoen kosten. Na die vuurwerkramp in Enschede werd niet meer onder tafel oerlitten. Deze installatie is een sprinkelinstallatie met pompen. Zodra er iets gebeurt en er is een calamiteit, dan slaat er binnen 2 minuten 1 miljoen kubieke liter water over het terrein. Dus we hebben hier de beschikking over 50 bunkers. En die 50 bunkers binnen 3 minuten staan die blank met 10 centimeter water.